Ik moet vandaag een gedicht zien te maken voor iemand die ik wel kan schieten. Ook dat nog. Ja, ik mag die persoon niet. Maar ja, wie ben ik? Degene waar ik eens voor moet schrijven, die ik moet geven, die maar, ja, ook liever niet. Ja! Gelijk heb je hoor. Hé? Gelijk, oeh, de gaap. Ben je moe? Moet je geslapen, hé? Een hele, hele goede middag. Ja, nou, nee, niet waar. Het is nog morgen, ja. Het is 11:23 uur, dus ja, het is nog morgen. Dus een hele, hele goede morgen, lieve vrienden. Ja, het is prachtig mooi weer. Het zonnetje schijnt, de hemel is helemaal blauw. Geen wolkje te zien. Daar kan ik het niet zien, want ik heb het zonnescherm uit. Ja, maar daar is het blauw. Ja, Giro, blauw past bij jou, maar helemaal blauw past nog meer bij mij, want ik hou niet van de Giro, nee. Kandalf, die zit bij de waterbak te staren van, wat is dat? Ja, water. Foutje erin. Rijker, die is op de bank. Eeuwen, die zal achter de bank wezen, aan de vitrage te zien wel. Maar oké, ik wens jullie natuurlijk een heel welkom bij een gloednieuwe vlog en nee. Ze loopt langs mij heen. Met een vitrage hangt er beroerd bij. Maar oké, dus ja. Ik ga vandaag ook nog met die troep aan de gang. Want ik heb nog denk ik wel meer dan genoeg voor die vaatwasser. Dus ja, dan kan dat ook weer aan de kant. Ik moet vandaag een gedicht zien te maken voor iemand die ik wel kan schieten. Ook dat nog. Ja, ik mag die persoon niet. Maar ja, wie ben ik? Degene waar ik eens voor moet schrijven, die ik moet geven, die maar, ja, ook liever niet dan wel, maar, ja, die zal wel moeten. En, ja, omdat ik goed in dichten ben, dan heb ik even beloofd om mijn hoofd daarover te buigen, ja. Dus dat gaan we vanmiddag ook even doen. Ik hoop dat het me lukken gaat, want ja, dat het de persoon is die ik niet mag, die ik wel schieten kan, die ik wel, nou ja, grof gezegd, wel heurig kan. Maar oké, maakt allemaal verder niet uit. Ik wens jullie in ieder geval allemaal een hele fijne, liefdevolle dag. Doe het met een glimlach, dan maak je ook een ander blij als je het naar een ander doet. En dat vinden ze alleen nog maar fijn, maar jij ook, want je maakt een ander blij. En dat is gewoon heel fijn als je dat doet. He, een glimlach op je gezicht toveren voor iemand die een beetje verdriet hebt. Nou ja, maakt hun toch wel weer wat blij ook. Dus ja, en vooral in deze tijd. Ook al mogen we weer wat meer van de heer Rutte, of oom Rutte zeg ik altijd al. Ja, dan vooral die oudere mensen, hè. Zoals dat vrouwtje van de televisie. Nou ja, die heb je blij gemaakt om haar even aandacht te geven. Nou, dat is toch fijn of niet dan? Maar oké, ik zou zeggen, geniet ze. Ga ik ook doen. Ik ga even met Rijka lopen. En daarna ga ik hier aan de gang. En diertjes eten geven. Mezelf eten geven, drinken, etc. En ja, vooral nu met dit weer. Blijf drinken. Dat is een noodzakelijke kwaad. Dus ik zou zeggen, geniet. En vergeet mij niet, ik vergeet jullie niet, ik kom weer terug en dan spreken we elkaar gewoon weer. Zullen we dat doen? Ja, toppie. Ja, lieve vrienden, Rebecca die is weer geweest. Mijn huisje is schoon en aan de kant. Ik ben zelf ook druk bezig geweest. Ik zit net weer, ik heb hier de boel weer schoon, blinkend schoon gemaakt. Daar liggen de spullen nog van Rijka, dat blijft gewoon liggen, want dat heb ik dagelijks nodig, enkel ja. Dat is een netentang, dat durf ik zelf nog niet 1, 2, 3 aan, maar hij blijft wel bij de hand en ik zweet met apenzuur.
Ik heb dit kastje opnieuw ingeruimd. Ik kon mijn spullen niet meer kwijt. Nou, en nou weer wel. Dus ja. Nou is het dicht. Hopplakje idee. Rijka, die is buiten. Rijka. Oost-Indisch doof. Hé? Ja, die is Oost-Indisch doof. Ja, maar haar, nou ja. Het zit een beetje omhoog. Moet kunnen. Ik ga even wat vullen. Het bellenblaas van Rijka. Nou. Even de fles erbij. Dat is deze. Nou, deze eraf. Zo. Kan die er weer op. Zo, en die daar weer op. Moet je wel willen. En die daar gelijk doen, zo. Hoppata. Nou. Afdrogen. Dat is leuk met haar, bellen blazen. Maar dat hebben jullie natuurlijk al gezien. Maar dan staat hij weer klaar als ik weer even ga doen. En ze zal nou wel niet zoveel zin hebben met die warmte. Hé, waar ben je? Meisje. Nee, hè? Wil je bellen blazen? Nee, geen zin, hè. Het is ook zo warm, hè, meisje. Blijf me lekker liggen, schat. Gelijk heb je. Ik zet hem gewoon hier weer neer. Zo. Ja, het waait wel, maar het is pittig warm. Bij de poort 35 graden. Ja, ja. Gaat weer de goede kant op. Of niet dan? Maar oké, ja. Ik moet aan het werk voor Karen en Roderick. Ik heb de punten allemaal al opgeschreven waar het over moet gaan. Dus ja, dat komt allemaal goed. Ga ik zo meteen de computer even aanzetten. Maak eerst even een bak koffie. Kan je dat mee naar de computer? Wat dan een stuk op de salontafel? Want je moet geen drinken bij je toetsenbord hebben. Nee, niet doen. En dan maak ik een Word document open en daar zal ik in beginnen. Ja. En ik had al wel iets in mijn hoofd, maar dat moet nog even verder uitpuzzelen hoe ik dat ga doen. Ik zou zeggen, voor nu, ik hou me fatsoen. En ik wens jullie allemaal een hele fijne middag toe. Misschien ga je naar het strand, lekker te zwemmen. Ik kan dat helaas niet meer doen. Nee, want ik rij op een scootmobiel en dan als ik dan het strand op rijd, dan graaf je jezelf in. En hier al aan de kust kan je er niet eentje hier huren bij het strand. Misschien verderop wel, dat weet ik niet. Maar dan kan je speciale scootmobielen huren, maar dat is maar voor een uurtje. Nou ja, hallo, ik wil langer op het strand zitten bij wijze van spreken. Nou, dat gaat het dan niet worden. Nee, en dan moet je eigenlijk nog lekker kunnen zwemmen ook. Ja, nou, daar heb je hulp bij nodig om in het water te komen. En het water, die draagt je verder wel. Maar, nee. Dat wordt het hem niet meer. En in een zwembad al helemaal niet meer, want dan kan ik niet tegen, dan krijg ik het benauwd. En tussen al dat jeugd, oh god, nee, niks voor mij, nee hoor. Dan blijf ik liever thuis en dan bij wijze van spreken met mijn voeten in een afwasteiltje of zo. Maar vind ik niet nodig, s'avonds lekker even onder de douche, ben je ook klaar. Ja toch? Ja. Maar oké, ik zou zeggen, geniet ze met wat jullie gaan doen. Ik zal sowieso eerst even voor Karen en Roderick aan de gang en wat ik daarna ga doen. Ik zou het even nou niet weten met die warmte. Morgen hebben we weer regen en onweer, dus dan wordt het hem ook niet. En ja, ik denk dat we gewoon even vandaag lekker gewoon thuis blijven, want dat is voor Rijka ook wel zo goed.
Ja. Er komen meerdere mooie dagen aan. En daar gaan we gewoon volop van genieten. De ene keer thuis, de andere keer lekker weg. En ik weet nou ook niet 1, 2, 3 waar ik naartoe zou moeten. En voor Rijk is het natuurlijk ook heel erg warm. En die zit niet beschut of zo. En daar moet ik ook om denken. En haar thuis laten iedere keer, dat vind ik ook niet fijn dat ik zelf dan wegga. Dan heb ik het zelf leuker, mijn beestje die zit hier opgesloten. Nou nee, dat moet me niet. Maar in ieder geval, Ewen die ligt er ook lekker bij. Op de bank, lang uit. Ja, dus, maar in ieder geval, lieve vrienden, ik ga dus aan de gang en ik zou zeggen, geniet, hele fijne liefdevolle middag. Doe wat je doen moet, als je nou boodschappen moet doen of lekker gaat leggen luieren in je tuin of je hebt een zwembadje in je tuin met je kinderen erin. Heerlijk toch? Geniet ze! Ik zou zeggen tot later. Ja, lieve vrienden, ik ben weer eventjes. Ja, ik had nog wel één keer gefilmd, geloof ik vandaag. Ik weet het niet. Maar Rebecca die is natuurlijk al lang al geweest. En die heeft mijn huisje schoongemaakt en gedaan. Oh ja, ik had het wel al verteld, hè. Ook dat ik zelf aan de schoonmaak was geweest. Maar oké, ik ben ook alweer met Rijk uit geweest, dus ja, gaat allemaal zo'n gangetje, maar ook heb ik een plaatje gemaakt. En die ga ik jullie zo meteen even laten zien. Openen met foto's, want het is een bewegend plaatje. En ik hoop dat jullie dat zo kunnen zien. Hij is heel erg leuk. Af en toe komt er een autootje ervoor langs. Ja, daar was hij dan weer. En ik ben er best tevreden over. Hij is weer geslaagd en gedaan. Rijka ligt in de tuin te hannesen, te doen, te slapen, weet ik veel wat. Hallo. Onze Rijka, kiekeboetjes. Hopie. Maar ja, het plaatje is dus geslaagd en ik ga even weer een bakje koffie maken en daar weer lekker van genieten. En ik zou zeggen, geniet ook verder van jullie dag. En we spreken elkaar wel weer. Ik zou zeggen, tot straks maar weer. Wees lief. Ja, hè. Grote meid, hè. Twee grote meiden. Ja. Ook onze prinsesjes, grote meid. Ja, jullie allebei grote meid. Hè? Ja, hè? Jij ook een meisje. Ewen. Ewen. Kiekeboe. Hallo. Kiek, kiek. Ewen. Ja. Gelijk heb je hoor. Hè? Nee, oeh, de gaap. Ben je moe? Moet je geslapen, hè? Ja. Ja. Wat is dikkie? Ja. Vertel het eens dan. Ja, zo ken ik niet om, hè? Ja. Kiek, kiek. Hallo. Ja, kom dan. Ja. Nou. Heb jij zoveel te vertellen dan? Hé, heb jij zoveel te vertellen dan? Heb jij er... Oh ja. Nog gelijk heb je hoor. Ik ben het helemaal met je eens. Ja, ik ben het helemaal met je eens. Ja, vind ik ook. Hé? Wat verdik je toch allemaal, hè? Nou, ja, zo is dat hoor. Hé? Ja, vind ik ook. En dan morgen ook weer slecht weer, zeggen ze, hè? Misschien vanavond al?
Helemaal niet leuk, hè? Of wel dan? Ja. Wat verdikkie toch? Hé? Ja. Kiekeboe. Hallo. Ja. Gelijk heb je, schat. Hé? Ja. Ja. Nou dan. Klein hoopedokie, hè? Ewin. Ik kan al die zeggen, weet ik veel, wat buiten. Hé? En die is bezig dezelfde poetsen. Hé, hey, juffrouw Poetske doen. Hallo. Hallo. Juffrouw Poetske doen. Kiekeboe. Wat ruik je allemaal? Allemaal lekkere geurtjes van buiten, hè? Ja. Ga zo weer lopen. Ja, ga zo weer lopen. Even een blokje om. Zullen we dat doen? Zometeen. Hé? Gaan we zometeen weer lopen? Ja, hè? Boefie. Ze is zo lief. Hé? De meeste pupjes die hier zijn aan het gefotten en aan doen, maar zij is zo lief, is zo rustig. En dat voor een pupje van haar leeftijd, ja. Af en toe zit ze wel de katten een beetje gek te maken, maar dat moet kunnen. Enkel wat ze niet mag, dat is dat ze bijt. Ja, dat mag niet. Nee, ze mag mij ook graag bijten, maar dat doet ze met die tandjes van haar. Ja, hè? Scherpe tandjes heeft onze Rijka, hè? Ja. Dus ja, lieve vrienden, ik zou zeggen, smakelijk eten, bon appetit en prutjes. Ja, dat zeggen wij altijd, prutjes voor proost. Als je er al een drankje bij nuttig bij je eten. Ja, ik moet ook nog eten, maar ik ga eerst altijd met Rijka lopen voordat ik aan eten denk. Ja, ja. Hé, eerst lopen, dan eten. En dan gaan we eerst de diertjes eten krijgen en dan ikzelf. Dus. Nou, ze zeggen tot later.